nieuwe stadsdichter, sinds een paar dagen eigenlijk pas officieel de nieuwe stadsdichter van Breda. Hij is presentator, schrijver en performer, schrijft poëzie, korte verhalen en columns. Hij studeerde ooit Engels in Utrecht, maar woont al jaren weer in Breda. Zijn teksten zijn raak, opinierend en soms absurd. Maar bovenal moeiteloos grappig, zonder dat er echt grapjes in zitten. Ter illustratie, mocht je je ooit een idioot voelen, niet gevreesd, kijk eens om je heen. Je bent nooit de enige geweest. Aldus Joep Span. Hij is ook een van de oprichters van het literair collectief Voordrachtvereniging Eigen Belang, gebaseerd in Breda, waar hij ook overigens in de bibliotheek werkt. Hij presenteerde tapschriften in verschillende steden en trad op bij podia van Groningen tot Maastricht. Op 1 juni werd hij dus officieel op het bordes op de Grote Markt ingehuldigd als stadsdichter van Breda, in die hoedanigheid als opvolger van Maurits Verhoef. Joep Span. Ja, daar zijn we. Oké, nou, wat leuk dat jullie er allemaal zijn. Dat vind ik nou ook. Nou, gaan we gewoon gelijk beginnen. Ik vind dit wel heel fancy, alsof ik viool ga spelen zo. Een trucje dat aan te leren is om het leven in veelvoud te verbeteren. Zoals expres bingo roepen. Omdat je houdt van zingen onder druk, zonder bandje. Valse bingo liedjes zijn het mooist. Want de föhn gaat altijd naar de kale winnaar. De digitale videocamera met zoomfunctie zal gaan naar het rijke stel dat er al 2 heeft. De fonkelnieuwe mountainbike Extreme met minstens 16 versnellingen gaat altijd naar het kind in de rolstoel. Die hem dan maar glimlachend met het hoofd naar beneden gericht aan zijn broertje moet geven. Die er eigenlijk nog net te klein voor is. Maar ach, houd het dus bij valse bingo. De hoofdprijs is het zingen. Dankjewel. Toon zetten. Marktwerking. Met je ijskoude logica en angst voor controle. Marktwerking. Ik zie je zo graag in alle facetten van mijn leven. Blijf bij mij van mijn wieg tot mijn graf. Zorg voor mijn kinderen, verpleeg mijn ouders met je eeuwige geile efficiëntie. Oh marktwerking. Ik wil in je werken. Ik wil ademen in je. Ik wil mijn handen aan je voeten leggen. Je s'avonds voorlezen uit Ayn Rand en je verhaaltjes vertellen over Rita Verdonk. Met je mooie marktwerking kon ik je maar knuffelen, verafgoden, een gouden standbeeld van je maken. Kopen, verkopen, inkopen, aankopen, aandelen, niets delen. Alles voor je, alles jou, helemaal voor mezelf. Alles vergruizen tot een grijze pap. Alles om mij aan jou over te geven. Oh, mooie marktwerking. Dankjewel. Dode eenden drijven. Niet altijd. Sommige dode eenden keren zich om op het wateroppervlakte, trappen de lucht en ademen water. Sommige dode eenden geloofden vast in een volgend leven, waar het water net troebel genoeg is om je er nog in te wassen. Waar je geen last hebt van ganzen die je aan de kant duwen, waar je oneindig kan eten van het groenste gras, waar haast geen hondenpoep op ligt. Waar kuikens nooit de weg kwijtraken en alles van dons lijkt. Sommige dode eenden trappen de lucht en ademen water. Hun gekartelde bek gorgelt vrolijk een echoend gekwek de diepte in. De ongelovigen zullen het niet met me eens zijn en zien alleen eenden. Te lang met hun kop onder water om nog te kunnen ademen. Die moeten wel dood zijn. Maar wie weet begint het voor de eend. Dan pas. Dankjewel. Ik weet eigenlijk niet zo goed hoe lang ik had, dus ik ga gewoon door totdat Louise zegt, stop er maar mee. Toedoen. Het is jonge kaas. Het zijn oude binnenbanden. Het is een half verzonken sloep, stug vasthoudend aan een singelkade.
half met mos begroeid naar jarenvorst. Het zijn vrolijk verzakte graven. Op het kerkhof met lentevogels. Het zijn lentevogels in de bomen op het kerkhof. Het is miezer en zonneschijn. Het is een tussenjas. Het is een leeggedronken, platgeknepen pakje wiki met het rietje er nog in. Het zijn de lichtjes van alle apparaten die je vanuit je bed in het donker nog net kunt zien. Het is haar lijf naast jouw lijf. Het is een springend dorpscafé. Het zijn de mensen die kloppen. Het is een barman die nors naar me lacht. Het zijn je sokken die je 's ochtends aandoet en 's avonds bedankt. Het is soep. Het is aardbeienjam. En knopen op je lievelingsblouse. Het is een verjaardagskaart verstuurd met liefde, maar met de verkeerde leeftijd erop. En dat geeft niks. Het zijn eenzame straatlantaarns zonder vrienden en fietsers zonder licht. Het zijn de dingen die er niet toe doen, maar toch. Dankjewel. Ik zou graag een industriële revolutie willen binnen de poëzie. Dichters in werkpakken aan de lopende band met pen in de aanslag. Iedere arbeider een nieuw vel papier onder de neus met daarnaast een borrel. De oudste dichter die aan het begin van de band zit, kiest alleen de vorm en neemt een borrel. Wanneer hij er vertrouwen in heeft, trekt hij aan een komisch grote hendel en de band schuift het vel door naar de volgende. De volgende dichter, dat is iemand die al een paar jaar meedraait, maar vooral geleerd heeft dat hij het nog niet allemaal kan. Hij kiest één of hoogstens twee thema's en maakt het vooral niet te ingewikkeld. Bij voorkeur de dood of liefde, die zijn toegankelijk en herkenbaar voor iedereen. Na het kiezen neemt ook deze de borrel. Zet deze aan zijn lippen en trekt aan de eveneens komisch grote hendel die bij zijn halte aan de band staat. De volgende vindt zichzelf al heel wat. Hij hoeft niet meer aan het einde van de band te zitten van 's ochtends tot 's avonds laat en is zodoende heel erg trots op zichzelf. Het besef dat hij nog niet alles weet is nog niet ingedaald. Dat komt nog wel. Voor nu is hij heel tevreden en dat is ook wel waard. Hij trekt aan de hendel en kijkt met bewondering naar links naar de verzameling competentie en werkervaring die daar zit. De twee voor hem zijn alweer bezig met nieuwe blaadjes en nieuwe borrels. Daar kan hij nog niet aan tippen. Schamper kijkt hij naar rechts, waar de jongste dichter zit. De laatste in de lijn in de fabriek is de beginneling. Die moet de kneepjes van het vak nog leren en onder zijn neus komt dan ineens een gedicht dat al zo goed als af lijkt. Hij hoeft alleen nog maar te kijken of er voldoende gespeeld is met originele beeldspraak, of het metrum klopt en de thema's goed overkomen, de komma's braaf als poortwachter staan waar ze horen te staan en het belangrijkst, of er voldoende witregels zijn gevallen zodat de geoefende lezer tussen de tekstregels nog betekenis kan vinden. De jongste dichter stopt er op het allerlaatste moment, vlak voordat het gedicht de fabriek uitgaat, nog een stukje van zijn ziel in. En pak daarna, dankbaar, de borrel. Dank je wel. Als er 1001 nachten in een jaar zaten en de maan verder schijnt dan de zon, wanneer we alles begrepen hebben, dan ga ik terug naar waar het begon. Alle bossen zijn niet duister, dik begroeid, er lopen hier wezens in het donker. Ik weet niet hoe ze eruit zien en wie dat wel weet kan het nooit navertellen. Dus verzinnen we koppen bij het gevaar, gedaantes bij het gekraak. Dreiging krijgt vorm, al is het in ons hoofd. Verhalen over storm, er is niemand die ze niet gelooft. We bedenken ladders naar de hemel, de zon is een peertje. Dat nachtelijks dooft en vervangen wordt. Trots oogsten we, tevreden slapen we. Veilig zijn we nooit echt, want op de berg leeft iets engs. Wanneer we niet dankbaar geweest zijn, beeft deze en strooit met straf. Wees bang voor donker. Wees bang voor leegte. Wees bang voor hoogtes, dieptes, krochten en leemtes. Want wanneer er 1001 nachten in een jaar zitten en de maan feller schijnt dan de zon, wanneer we alles begrepen hebben, ga dan terug naar waar het begon. Dank je wel. Nou, waar hebben we allemaal nog zin in? Ja, even kijken. In een borrel. Ja, hè? Een borrel. Deze heet DIY. Pak een spijker, identificeer een stuk nog lege muur, sla de spijker met een hamer, die had ik nog niet genoemd, maar die is essentieel. Pak de hamer, sla de spijker in de muur. Vergeet even het stof en de rommel dat je maakt op de vloer, dat is voor later. Kies nu iets, geef niet wat, kies iets om aan die spijker op te hangen.
Stoot je hoofd veel te hard tegen de muur. Probeer tegelijkertijd de spijker en de achterkant van hetgeen dat je op probeert te hangen te zien. En vervloek de menselijke tekortkomingen. Vergeef jezelf dit. Realiseer je dat je inderdaad niet gemaakt bent om dingen aan muren op te hangen. Geef niet op. Ofwel, eventjes, ga even zitten. Ga daarna met hernieuwde moed weer aan de slag. Probeer nog één keer tevergeefs om tegelijkertijd de spijker en de achterkant van hetgeen dat je probeert op te hangen te zien. En ineens zal het hangen. Niet kaarsrecht, daar moet je echt nog wel je best voor doen. Maar het hangt. Dank je wel. Ja, dat gaat hier geheel onvrijwillig, gebeurt dat al. Dus daar hoef ik helemaal niks om te vragen, volgens mij. Het lijkt stil op de weg. De geruststellende brom van de tweetaktmotor rinkelt nog door je helm heen, je oorschelp in, als de vriendelijke soundtrack van een bouwput. Het is boom na boom na boom en schaduw na schaduw na schaduw die een wedstrijd haasje overspelen. Nee, het is beter zelfs. Het is namelijk schaduw en dan boom en dan gek genoeg weer schaduw. Het lijkt op een donkere weg soms meer schaduw dan boom op een donkere weg. Tot een groot licht de duisternis verdrijft op een niet per se onaangename manier en er ook nog eens een auto achteraan dendert. Het ontneemt je de schaduwen en ineens rest er niets dan bomen. De strepen op de weg reflecteren een gevoel van veiligheid. Zo, signaal verloren. Even kijken hoor. De strepen op de weg reflecteren een gevoel van veiligheid. Jouw brommen leek je luid en allesomvattend. Tot het bruut overstemd werd door het geluid van een vierwieler. Het geluid van je brommen werd teruggebracht tot een zacht gesnor. Nadat het oorverdovende dopplereffect weggeëbd is en het warme golfslagbad van gele koplampen nu echt de bocht omvoelt, hoor je langzaam weer de geruststellende brom van de tweetaktmotor. En er zit weer schaduw, boom en dan gek genoeg weer schaduw. Dankjewel. Ja, dat was hem jongens. Lekker, lekker. Dankjewel Joep, de nieuwe stadsdichter van Breda.